Hij heeft groot wieskepot. Dat zal ook maar gezegd worden. Maar daar zit iets interessants in. Dat zit ook weer een beetje in het verlengde van die Dativus Ethicus uitvoerige film. Op de een of andere manier drukken we in ons twees, en misschien in andere soorten neersaties ook wel, onuitsproken verband uit tussen dat wat er aan de hand is en hoe dat invloed heeft op uzelf of het onderwerp. Bijvoorbeeld, ik heb een bandlek. Niet mijn band is lek, maar ik heb een bandlek. De band is lek en daar heb ik last van. Hetzelfde is, ik heb de vrouwen ziek. De vrouwen is ziek, dus nu moet ik zelf weer toestand regelen. Nog een, dan heeft groot wies kapot. Je kunt wel zeggen, dan is niet goed wies. Maar je kunt het iets meer uitdrukken als dat het een verband is tussen dat wat er mis is en dan wat er last van heeft. Of, je moet altijd aan zijn verband mee met leu. Ze hebt mij de fietsen gehapt. In plaats van, mijn fiets is gestolen. De fiets is mij gestolen. Dat heet weer de Dativus Ethicus. De fietsen is mij gehapt. En eigenlijk moet er ook nog iemand de schuld van kunnen geven. Iemand die niet van weet, want als hij een lange wieren had. Maar ze hebt mij de fietsen gehapt. Nu niet het schaap aan het drieten. Dus niet het schaap is zomaar aan het drieten. Dat heeft invloed op u. I hebt het schaap aan het drieten. Nu nee wat.